kunt als gemeente meer dan je misschien denkt als het gaat om verwaarloosde panden of complexen. In Vlissingen speelt dat bijvoorbeeld bij het Arsenaal. En verder in deze Zeeland nu. Geen personeelstekort bij deze strandtent. En al 40 jaar een begrip in voetballand. Goedenavond. Vlissingen kan de eigenaar van het monumentale Arsenaal dwingen om het pand op te knappen. Het Arsenaal staat al 5 jaar te verloederen en de gemeente zegt hiertegen weinig te kunnen doen. Maar een uitspraak van de Raad van State van vorig jaar geeft gemeenten meer mogelijkheden om in te grijpen. In het uiterste geval kan Vlissingen het pand zelf laten opknappen en de eigenaar ervoor laten betalen. Het Arsenaalgebied in Vlissingen ligt er al jaren verloederd bij. Het Piratenpark en het zeeaquarium zijn al 5 jaar verdwenen en plannen om een hotel in het historische Arsenaalgebouw te maken liep op niets uit. Een enkeling probeert nog te ondernemen in het gebied, maar dat valt niet mee. De omgevingsfactoren die zorgen ervoor dat wij het de afgelopen jaren na het stoppen van het Arsenaal vooral het erg lastig hebben. Je merkt dat we gewoon niet meer in de doorloop zitten, wat vroeger wel zo was. Dus vooral de toerist, de dagjesmens, die weten ons niet meer te vinden. De gemeente Vlissingen zegt weinig te kunnen doen, omdat de eigenaar van het Arsenaalgebouw en het theater ernaast niets onderneemt. We zijn regelmatig in gesprek met de ondernemer. We proberen ze ook wel aan te sporen, maar uiteindelijk is het de ondernemer zelf die erover gaat. Maar is de gemeente Vlissingen niet veel te passief? Kan ze echt niets anders doen dan lijdzaam afwachten? We vroegen het aan een gespecialiseerde advocaat in Den Haag. Wat ik mis is een onderzoek naar de staat van het onderhoud. Als het Rijksmonument niet goed wordt onderhouden, dan kan de gemeente daartegen handhavend optreden. Want een eigenaar is verplicht om een Rijksmonument goed te onderhouden, zodat het in stand blijft. Advocaat Coline Noorder kwam op voor de belangen van de gemeente Wassenaar. Daar stond dit historische pand, Huize Ivike, jaren te verkrotten. De gemeente knapte het op voor 1 miljoen euro. Die kosten werden verhaald op de eigenaar die niets aan het pand deed. Na lang procederen gaf de Raad van State de gemeente Wassenaar vorig jaar gelijk. Die uitspraak geeft Vlissingen de mogelijkheid om het Arsenaalgebouw zelf op te knappen en de eigenaar te laten betalen. Dat kan, wel moet de gemeente altijd de eigenaar eerst de mogelijkheid bieden om zelf maatregelen te treffen, zodat de instandhouding van het Rijksmonument niet meer in gevaar is. Als de eigenaar dat niet doet binnen de door de gemeente gegeven termijn, dan kan de gemeente dat eventueel zelf doen en dan vervolgens de kosten op de eigenaar verhalen. En dat kan met deze uitspraak van de Raad van State in de hand? Zeker. Aangeschoven is verslaggever Marcel de Kranen. Ja, als Vlissingen ervoor kiest om dan zelf dat Arsenaal op te gaan knappen, wat is daar dan dus voor nodig? Je moet dan eerst een onderzoek laten doen om objectief vast te stellen of er sprake is van achterstallig onderhoud. Vlissingen heeft dat nog niet laten doen. Maar als dat zo is, ja, dan kan de gemeente dus in het uiterste geval die maatregel nemen en zeggen: oké, eigenaar, wij knappen dat pand op en u betaalt de rekening. En als Vlissingen dat gaat doen, ja, denk je dat het er eigenlijk uiteindelijk daarop uit gaat draaien? Ja, nog niet in ieder geval. De eigenaar, AVV-beheer, die wilde nu niet voor de camera reageren. De gemeente Vlissingen heeft een schriftelijke reactie gegeven en daar blijkt toch uit dat ze zeggen: ja, de vergunningen zijn er om daar verder te gaan en we wachten toch ook weer af. Ik denk dat ze in redelijk overleg het willen oplossen. Dat is natuurlijk wat je wil als gemeente. Maar het duurt allemaal wel erg lang. En ik denk ook wel dat de Vlissingse gemeenteraad hier nog wat over te zeggen krijgt. Marcel de Kranen, dank je wel. De families van de slachtoffers van het dodelijke ongeval bij Terholen hebben met ongeloof en afschuw gereageerd op de details die naar buiten zijn gekomen over de verdachte. Dat zegt hun woordvoerder, de organisatie namens de familie. Bij het ongeluk in juni kwamen 3 leerlingen en een schooldirecteur om het leven toen de verdachte met zijn auto op hun groep inreed. Nu is bekendgemaakt dat de inmiddels 20-jarige verdachte op diezelfde dag al 3 keer te hard reed. En in de week voor het ongeluk deed hij dat zelfs op 17 verschillende plekken. En ook wist de verdachte dat de stuurbekrachtiging van zijn auto defect was. En hij filmde zichzelf ook meerdere keren terwijl hij te hard reed. De families van de slachtoffers laten nu weten: vol ongeloof en afschuw hebben wij kennis genomen van het asociale en roekeloze rijgedrag van de verdachte en de gigantische reeks grote overtredingen die hij op zo'n jonge leeftijd heeft begaan.
De stremming van de Westsluis bij Terneuzen wordt vanaf vanavond uitgebreid. De scheepvaart moet dus nog langer wachten. En dat heeft allemaal te maken met de droogte van de afgelopen tijd. De Westsluis was al sinds begin deze maand 6 uur per dag gestremd als het laag water is op de Westerschelde. Dat wordt dus vanaf vanavond 8 uur. Net als de grotere nieuwe sluis bij Terneuzen. In de Zeeuwse horeca lijkt een verandering gaande. Waar bijvoorbeeld strandpaviljoens jaren sterk leunden op personeel uit het buitenland, kiezen nu vaker Zeeuwen voor een baan in de bediening. Bij strandpaviljoen Piet Hein in Vlissingen komt het hele team uit Zeeland. Een groot deel van de medewerkers werkt al jaren bij het bedrijf. Ik werk hier nu 3 jaar. Dat is best wel eventjes. Ja, zeker. Ja, ik heb hiervoor nog bij andere strandtenten gewerkt, want dat was toen van dezelfde eigenaar, maar nu hier zo 3 jaar. Op naar nog 3 jaar? Ja, en nog veel meer, denk ik. Volgens de manager helpt het dat hij zelf meewerkt en dat de sfeer lekker los is. Het is het geheim van de Smit en wij proberen het gewoon voor het personeel leuk te maken. En als je voor het personeel leuk houdt en natuurlijk een goed salaris biedt, blijft het personeel gewoon meerdere jaren bij ons werken. En dat dit vooral Nederlands personeel is, ziet de branchevereniging ook steeds vaker bij andere horecazaken. De huidige trend om personeel is dat je wel steeds meer Nederlanders weer in het horecabedrijf ziet komen werken. Dat heeft een inzakker gehad. En hoe komt dat? Ja, wij denken dat het horecavak ook gewoon weer aantrekt. Als wij gesprekken hebben ook met Scalda bijvoorbeeld, het Zeeuwse horecavakschool zullen we maar zeggen, zie je ook dat daar de aantal leerlingen echt met sprongen omhoog gaat. En dat is natuurlijk wel onze nieuwe aanwas voor het personeel. En die zoeken altijd vakantiewerk. Een 38-jarige man uit de gemeente Terneuzen is door de rechtbank in Middelburg vrijgesproken van het mishandelen van zijn pasgeboren zoontje. De baby had onder meer een gebroken beentje, een gebroken rib en blauwe plekken op allerlei plaatsen. Maar volgens de rechtbank kan niet uitgesloten worden dat het letsel veroorzaakt is door ongelukjes of een zware bevalling. De Terneuzenaar zelf zegt onhandig te zijn bij de verzorging van zijn baby. Een man en vrouw uit Oost-Soeburg moeten €135.000 aan de staat betalen nadat ze jarenlang een dementerende oude man hebben bestolen. Dat heeft het Hof in Den Bosch beslist. Het stel wierp zich op als mantelzorger, maar verwaarloosde de inmiddels overleden man en plunderde ondertussen zijn rekening. Beiden hebben eerder ook al een gevangenisstraf van een half jaar uitgezeten. Een opvallend auto-ongeluk bij Breskes. Een 19-jarige automobilist reed daar afgelopen nacht op de Nieuwe Sluisweg bijna tegen agenten die daar stonden te surveilleren. De automobilist was net bezig 3 auto's in te halen. Zijn auto slingerde over de weg en belandde uiteindelijk op zijn kop in de sloot. De 19-jarige bestuurder die te veel had gedronken en zijn passagier zijn gewond naar het ziekenhuis gebracht. Terwijl de meeste kinderen zomervakantie hebben, wordt hier in Zierikzee nog gewoon geleerd. Juf Gerda geeft deze week les aan 6 kinderen van kermisexploitanten. Het is de leukste baan die er is. Ja, het is zo flexibel werk, zeg maar. Zo anders, geen week is hetzelfde. Dus, en je komt nog eens ergens. Deze kinderen reizen met hun ouders van kermis naar kermis, waardoor ze soms lessen missen. Die schooldagen worden in de zomervakantie ingehaald. En dat vinden ze totaal niet erg, want een reizende school heeft voordelen. Iedere keer een andere leerkracht hebt en dat je iedere keer weer andere kinderen hebt. En nog een voordeel, na school wacht natuurlijk altijd de kermis. Waar Dani soms helpt bij het spookhuis van zijn ouders. Ik doe daar soms spook zijn. En wat voor spook ben je dan? Dan heb ik een zwarte cape om met een heel eng masker en hele enge handschoenen. Al 40 jaar is de Borselen Sloeppoort Cup een begrip in de Zeeuwse voetbalwereld. Ieder jaar kiezen veel trainers het toernooi in Nieuwdorp uit als voorbereiding op de nieuwe competitie. En in het verleden wisten ook gerenommeerde profclubs de weg naar de groene velden in het Bevelandse dorp te vinden. De vrijwilligers die verantwoordelijk zijn voor de velden draaien al weken overuren in Nieuwdorp. Niet voor niets staat de Borselen Sloeppoort Cup bekend om de gastvrijheid en de goede velden. Het idee werd in de jaren 80 afgekeken van het Rotterdamse AD-toernooi. En in die tijd lag de focus nog op het aantrekken van profclubs. De clubs als Vitesse, Sparta, Heerenveen, noem maar op. Nou, denk je, ja, dat is het wel.
Maar dat was het nog niet. Feyenoord, het mooiste was nog dat Willem van Hanegem toen trainer was. Nou ja, die speelde hier gewoon op dat veld tegen het Borstels team. Het Borstels team kom je 1-0 voor trouwens toen. Door het doelpunt van Fred Velkers van Oetekeskerken. Nou ja, dan denk je, ja, dit is het. Inpakken, wegwezen en terugblikken. Maar het ging maar door. Real Zaragoza, Sporting Gijon, Heracles Saloniki hebben we gehad. Swindon Town hebben we gehad. Dat was natuurlijk helemaal schitterend. Met supersterren als Glenn Hoddle en de geleideren. Ja, het bleef maar gewoon duren. Mooi, die bekende clubs, maar de Borselen Sloeport Cup staat vooral bekend als de plek waar Zeeuwse clubs van allerlei niveaus zich voorbereiden op de nieuwe competitie. En die komen niet voor niets, maar wat graag terug. Wij geven ze geen geld, maar we proberen ze wel te vertroetelen met eten en drinken. En ja, we hebben een aantal jaren grondmeegalen gehad met ook Belgische topclubs. Met dat Vital Borkelmans, George Lekens, die kwamen hier en zeiden: goh, ah wel, er staat nog gras op het veld hier. En dat is natuurlijk ons handelsmerk. Voor het 40-jarig bestaan was voor morgenavond een wedstrijd tussen Hoek en Kloetingen georganiseerd. De twee Zeeuwse tweede divisionisten konden zich zo mooi laten zien aan de Zeeuwse voetballiefhebber. Maar de politie vond dat te onveilig. We hadden daar al heel veel werk voor verricht. En dan is het heel jammer dat je toch op een maand van tevoren te horen krijgt dat het een risicowedstrijd is. Persoonlijk zien wij het niet zo direct als een risicowedstrijd, zeker omdat het geen competitie is. Ik denk dat het had gekund, maar oké, het is anders gelopen. Dus we gaan proberen er iets moois verder van te maken. Hoek speelt nu morgenavond in Nieuwdorp tegen RBC en Kloetingen zaterdag tegen Jong Sparta. Mooi om het 40-jarig jubileum te vieren en hopelijk een aanzet naar nog veel meer jaren Borselen Sloeport Cup. Als we op deze basis door kunnen gaan en we hebben de vrijwilligers die dit willen blijven doen. Ik denk dat de club zelf die willen blijven komen. Ik denk dat wij zelf de sleutel van in de handen hebben. Het was vandaag minder warm met maxima tussen de 23 graden aan de waterkant tot 28 graden in de regio Hulst. Er waren zonnige perioden, maar toch ook wel wolkenvelden. Morgen een half bewolkte dag met misschien een klein buitje bij 23 tot 27 graden. Het weekend is dan weer droog en vrij zonnig met zomerse temperaturen. En volgende week zou het regenachtiger worden, al blijft het ook dan warm. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond en tot morgen.